Partners van Culinair Live zijn Lindeboom, Duif de Echte Kolenboer, Greens Blueberries, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Schmid Zeevis, Restaurant Aubergine, VHC Rooswinkel, Limousin Regionaal, Vinissimo, Van Vollegrond en Raspberry Max. Welkom terug bij Navenant Culinair Live. Ik deel het tof met Peter Daniels van Lindeboom Bierbrouwerij. Ja, Peter, zullen we maar beginnen met proost, hè? Dat is een goed idee. Ja, gezondheid. Dit is Venlo's witbier. Ja. Maar dan witbier, dan denk ik altijd aan Weizen. Zeggen ze altijd Weizen. Is het nu eigenlijk een Duits product? Nee, we moeten eerlijkheidshalve zeggen, als we in brouwerijtermen spreken, Sef, dat er een wezenlijk verschil is tussen wit en Weizen. En wat is het verschil? Wit is een bier met tarwemout. En Weizen heeft zowel een tarwe als een gerstemout. En dat is het verschil. Oh, dat heb ik nu. Ik dacht altijd dat wit gewoon, zal maar zeggen, de Nederlandse variant was op Weizenbier. En want het is wel, dat witbier is enorm in opkomst eigenlijk, hè? De witbieren en de Weizenbieren zijn enorm in opkomst. Dat is ook mede een reden dat we onlangs hebben wij het Venlo's wit hebben qua smaak geëvalueerd met een uitgebalanceerde citrussmaak. Om toch eigenlijk meer richting de Weizen te gaan, inderdaad in de beleving van de huidige consument. Is het ook zo dat het veel meer een zomers bier is door dat citrusvleugje wat er, zal ik maar zeggen, erin zit? Ja. Dat citrusvleugje geeft er een bepaalde frisheid aan natuurlijk. En mede de grootste, want ik zeg al, bier is emotie en beleving. En emotie en beleving zitten met name in de wit- en de Weizenbieren, hoofdzakelijk in het glaswerk. Klinkt heel raar. Ja, is dat zo? Nou, wij pakken al veel, tot voorheen hadden wij altijd voor het Venlo's wit de prachtige blokglazen. Onlangs, vanaf voorjaar 2012, hebben wij de type Weizen glazen. En wat is op de terras het beleving? Ik zeg altijd heel plat, dood me met zo'n glaas bier, zeggen ze dan. En wat erin zit, dat boeit de consument vaak niet. Maar het glas, de uitstraling en uiteindelijk de smaak van de Weizenbieren, dat is de beleving van de hedendaagse consument. Ja, dus ja, dus is sowieso denk ik toch wel een ontwikkeling in dat er veel meer vraag überhaupt is dan speciaal bieren. Ja, sowieso. Ja. Daar zijn we ons als brouwerij tot degen van bewust. We hebben onlangs onze complete lijn Gouverneur-bieren hebben qua uitstraling hebben gerestyled. Ook de payoff, Gouverneur, echt anders. En die restyling ziet je niet alleen bezig met het product, een beetje meer door, een beetje doe je door. Van dan zit je gewoon bezig met alles rondom meer het glaswerk. Ja, ook met de POS-materialen, de point-of-sales materialen, dus het filtwerk, de tapknoppen, de lenzen, dat soort dingen. Maar we zien een duidelijke omslag in de horeca, dat de consument geeft minder, maar op het moment als die geeft, is die wel bereid om meer geld te spenderen, maar wel in de goede verhouding tot prijs-kwaliteit. En door voldoende speciaalbieren, zeker van onze brouwerij, voldoende perfect aan. Dus, wie zit dat qua balans, qua volume? Is het nog altijd zo dat het gewoon bier zo'n gigantische bulk is, dat dat niet in verhouding staat met speciaal bieren? Nee, in wezen niet, dat klopt. En zeker als ik namens Lindeboom praat, is het zo dat de pils, dat is nog steeds de grote bulk. Maar we zien in de pilsmarkt, ja, het is een verdringings- of een verdrinkingsmarkt, noem ik het alles ooit. Ja. We zien, daar zit geen ruimte meer. Die zit helemaal dicht, maar de ruimte en de uitdaging zitten in de speciaalbieren. Ja, maar dan praat je van ruimte, van groei in volume. Maar is er dan niet zo'n cannibalisatie? Iemand die normaal zit, ik drink Lindeboom bier, die nu bijvoorbeeld zit van, nou, ik pak nu een wit biertje of een gouverneurtje. Een stukje is de cannibalisatie, maar we moeten gewoon rekening houden met de hedendaagse consument. En ik denk dat ik wel kan zeggen dat het tijd voorbij is dat mensen zeggen, we gaan aan de bar zitten en we drinken 25 glazen pils. Nee, ze gaan liever in combinatie eten, drinken, beleving. En ze drinken 5, 6 mooie speciaalbieren. Ja. Tot slot, witbier, typisch zomerproduct. Typisch zomerproduct, maar we zien ook wel dat het eigenlijk steeds verder in het seizoen doorgedronken kan worden. Maar vooralsnog is het echt een zomerbier, wat vooral in deze periode ontzettend gewaardeerd kan worden. Ja. Kijken naar de toekomst, komen we ooit zover dat 364 dagen per jaar witbier verkrijgbaar zal zijn? En dat echt geconsumeerd gaat worden? Ja, dat verwacht ik wel, maar dat zal nog een omslag nodig hebben bij de consument. Maar op lange termijn verwacht ik wel dat ook een Venlo's wit bier op eerste kerstdag gedronken kan worden. Ja. Dat is dan maar toekomstdromen. Gezondheid. Proost. Dus we
10 jaar geleden dat hij doorbrak in de Nederlandse muziekindustrie. En inmiddels mogen we zeggen, 10 jaar later, dat hij echt een definitieve plek heeft in die muziekindustrie. Weinig rappers kunnen dat zeggen, hè, Frans? Ik voel me meteen zo oud als je het zo zegt. Maar je hebt wel gelijk, ja. Ja, dat is 10 jaar geleden. Ja, en rappers hebben meestal niet zo'n hele lange levensduur. Nee, die houdbaarheidsdatum is beperkt. Dat is echt een modestukje eigenlijk, hè? Ja, nee, maar ik ben blij en dankbaar dat ik al zo lang... toen ik 22 was, heb ik tegen mijn toenmalige baas van mijn bijbaantje kunnen zeggen... Jongens, bedankt. Het is voor mij niet meer nodig om terug te komen. En ik ben ook nooit meer teruggekomen. Maar het is ook echt als een jongensboek gegaan. Je had je baantje, je deed je studie en in de garage was je met muziek bezig. Ja, en dat was eigenlijk natuurlijk de grote drijfveer achter mijn hele bestaan. Ik bedoel, studeren was omdat het moest, omdat het verwacht werd. Ik heb ook wel wat geleerd. Ik bedoel, ik kan het niet helemaal de grond inrammen. Het is belangrijk. Ik heb er ook echt wel zakelijk wat dingetjes op gestoken. Maar werken was om te overleven, niet om te leven, zeg maar. En toen ik erachter kwam hoe ik zeg maar, met mijn grootste passie, muziek maken, hoe ik daar een knaakje mee kon omzetten, toen was voor mij wel... de keuze snel gemaakt. Ja, heel snel. Als je nu kijkt naar die markten, Frans, die houdbaarheidsdatum is vrij kort en bij jou is dat niet zo. Waar zit dat in? Wat onderscheidt jou, denk je, ten opzichte van anderen? Ik doe het niet heel vaak, zeg maar, terugkijken en dan checken van wat heb je nou gedaan en wat heb je niet gedaan. Ik denk dat ik altijd toch vanuit mijn hart ben blijven schrijven. Ja. Dat is een van de belangrijkste dingen. Maar ik had het 10 jaar geleden niet zo kunnen zeggen, maar zeg maar achteraf gezien, in retrospect kan je dat wel zien. Ik ben altijd vanuit mijn hart blijven schrijven. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus dat je nummers maakt die mensen graag horen en waarvan ze denken, ja, dit is wat ik ook voel. Of ik begrijp wat je bedoelt. En, of er wordt een emotie gemaakt in een song waar ze zichzelf in kunnen uitlaten. En ik denk dat dat één van mijn krachten is. Ik ben technisch niet de beste rapper. Ik maak ook niet echt muziek om ontzettend hard op te dansen. Sorry dat ik je interrupeer. Je zegt, ik ben technisch niet de beste rapper. Maar als ik mensen hoor, en wij kennen elkaar inmiddels ook al veel langer, dan zeggen mensen altijd, het fijne aan Frans is, ik kan ieder woord van hem verstaan. Klopt. Maar dat is een techniek die ik toepas. Kijk, er zijn bijvoorbeeld rappers die ik dan weer wel kan verstaan. Die zeg maar 5, 6, 7 keer in een zin kunnen rijmen. En dat super snel kunnen doen. Maar daarmee gaat hun bereik naar een groot publiek. En de verstaanbaarheid gaat zo hard naar beneden. Dat je daar echt een kenner voor moet zijn. Daarom zeg ik van vergeleken met dat soort jongens. Dat is niet mijn ding. Maar ik wil, als ik iets doe, ik pak een microfoon. Dan vind ik het belangrijk dat straks hier iedereen in deze zaal. En ik durf te wedden dat er weinig die-hard hip-hop fans tussen zullen zitten. Ja. Maar, begrijp je? Maar het is wel mijn doel, zodat ze in ieder geval begrijpen van oké, wat wil die jongen nou vertellen? En waar gaat het nou over? En wat probeert hij ons nou duidelijk te maken? Dat vind ik essentieel. Wat jij zegt, wat wil die jongen vertellen, dat is ook echt iets wat je altijd gedaan hebt in jouw teksten ook. Je durft ook de vinger op de pijnenplek van de maatschappij te leggen, hè? Jawel, maar ook niet alleen maar. Ik denk dat dat ook wel weer de songs zijn die er tussenuit gepikt worden. En daar ben ik ook wel weer dankbaar voor. Als je bijvoorbeeld gaat kijken naar Moppie kwam natuurlijk Zinloos kwam uit. Nou, dat was zo'n nummer met echt een vinger op een hele pijnlijke plek. Ja. Daarna kwam Het Land Van, wat echt een soort van wijgevoel gaf. Weet je? Absoluut. Het liedje waar je aan denkt als je misschien heimwee krijgt. Maar dat liedje Kamervragen wat je hebt gehad, dat was... Dat was heftig, hè? Dat was een groot bord mes vol bacteriën in een open wond steken, zeg maar. Heb je daar nooit reacties op gekregen, ook vanuit de politiek, die zeiden van nou, meneer Frederiks, zo zit de wereld niet in elkaar? Dat is een van de meest grote doofpotaffaires van mijn carrière geworden. Ja, toch? Ja. Het heeft verder commercieel weinig uitgehaald. Het kwam ook uit in een tijd dat de grootste muziekzender van het land bestaat nu niet meer. Dus we kunnen het gewoon zeggen. TMF werd toen compleet gesponsord door de luchtmacht en de landmacht. Dus de reclames daarin waren altijd van hey, ruil jij je brommer voor in elkaar? Het is natuurlijk heel raar om in de reclametijd zeg maar, te zeggen, jongens, kom gezellig bij het leger en we hebben wat om voor te vechten. Eigenlijk zoals een westerse jihad, dat is het, weet je wel. En om dan in de muziek tussendoor heel kritisch tegenover al die oorlogen te zijn. En dan is het echt zo, Frans, dat daar in de playlist gezegd wordt, nou, die maar even niet? Dat gevoel heb ik wel altijd gehad, dat krijg je nooit bevestigd, weet je. Nee. Maar als je ziet wat dat nummer ook bij mensen heeft losgemaakt en als we ergens spelen, hoe vaak dat nog wordt aangevraagd ook, weet je wel. Ja, dat is een pracht van een nummer ook. En het zat ook goed in elkaar. Ik vond het kloppen. Ik vind zelf een van de mooiste platen die ik ooit heb geschreven. Maar het is wel spelen met vuur.
En daar moet je voorzichtig mee zijn. Want als je speelt met vuur, dan kan je soms je vingers branden. Nu ben je, ja, nee, dat klopt, absoluut. Dat is een hele wijze uitdrukking. Frans, jij bent natuurlijk ook iemand die veel te zien is op tv. Je hebt zelfs je eigen tv-programma gedaan. Wat wil je daar in de toekomst nog mee? Want je bent wel echt iemand voor een tv-programma, denk ik wel. Ik vind televisie maken, net zoals jij hierin bent groot, ik vind het leuk om te doen. Dat vooropgesteld. Het is in principe ook in de basis het opnemen, knippen, plakken en uitzenden. Dus wat dat betreft verschilt het niet zo heel veel van het vak muziek maken. Dat is eigenlijk hetzelfde. Ik vind het tof om te doen. Ik heb voor Veronica echt hele mooie dingen mogen doen. Ik heb door mijn tv-werk de hele wereld over kunnen reizen. Ja. En het is altijd het beste als je op reis gaat en iemand anders betaalt. En je wordt ook nog eens betaald. Dat is eigenlijk het allermooiste. Ja. Fantastisch. Ik ben 100 punten. Ja, precies. Maar wat ik wel heb gemerkt... kijk, de tv-wereld is ook een soort van... Er zijn zoveel factoren die meespelen. Je hebt te maken met een producent en met een zender en met sponsoren en met je tijdslot. Dus het kan zijn dat als je een programma wat laat wordt uitgezonden, als mensen dan al liggen te slapen, dan scoort het niet goed. En uiteindelijk, ik heb mezelf voorgenomen van ik wil toffe dingen op tv. Als het met muziek is, graag, sowieso. Ja. En als ik ergens voor gevraagd word wat mijn straatje is waarvan ik denk dat vind ik tof om te doen, doe ik dat. Maar ik wilde niet meer afhankelijk van zijn. Want toen ik heel veel televisie ging maken, toen vergat ik om muziek te maken. Ja. En dat is een grote fout geweest. Hart ligt toch bij de muziek? Ja. Dat is wel wie ik ben. En ik heb even het is een zoektocht geweest, weet je wel. Ook voor mij, hè. Je leeft, je leert, je wordt ouder, hopelijk ietsje wijzer. Maar ik weet wel dat... ik vond het verschrikkelijk dat bijvoorbeeld... Ik was nog veel op televisie met mijn eigen programma's, maar ik had toen al 4-5 maanden geen single uitgebracht. En dan werd ik aangesproken. Dat frat aan je. Nee, niet eens zozeer dat. Ik had zelf geen moeite mee, want het ging allemaal goed en ik vond het tof wat er gebeurde. Maar dan kwam ik in de supermarkt en dan zeiden mensen... ik heb gisteren je programma gezien, hartstikke leuk. Maar je maakt geen muziek meer, hè? En dat vond ik zo erg dat mensen dat zeiden. Dat deed zo'n pijn dat ik dacht van wacht even. Wat er ook gebeurt, dit mogen ze nooit denken. En toen was er een kennis van mij, een house DJ. En die zei van, weet je, met house is het ook anders natuurlijk. Want het zijn vaak gewoon instrumentale platen. En maar toch had die gozer wel gelijk. Je moet gewoon altijd het hebben liggen. Maak een buffer met een paar platen. Als er niks is, schuif je er een voor. Dat heb je nu, want ik volg je natuurlijk ook veel en we hebben veel contact. En ik weet dat je inmiddels hard aan het werken bent aan een buffer. Ja. Maar Frans, waar gaat het naartoe? Wat wil je nog bereiken? Wat wil je nog gaan doen? Nou, ik heb aan de ene kant het idee, ik heb nu eigenlijk net mijn eerste soloalbum gemaakt. Dat was heel anders. Ik heb voorheen natuurlijk altijd met mijn compagnon Baas B gewerkt. Als je zeg maar samenwerkt, heb je altijd... je moet compromissen sluiten. Hè? Ik kon niet te veel naar rechts in zijn tekst. Hij kon niet te veel naar links. De muziek was meestal wel zijn ding. En dat ging prima en dat was tof. Maar ik merk nu voor het eerst in mijn muzikale carrière dat ik echt zelf kan sturen. Je eigen identiteit. Ik bepaal echt van wat gaan we doen en ook wat gaan we niet doen. Ja. En ik ben met Levenslied, de plaat die nu een maand of 8 uit is, ben ik goed mee begonnen. Ik heb heel veel ontzettende toffe gastartiesten erop gekregen. En geweldige mensen die met me wilden werken. Van Arno Krapman tot Giorgio Tuinvoort tot Fluitsma en Fantijn tot Reverse. Echt te gekke mensen die gewoon goede stukken voor me hebben gecomponeerd en geschreven. En ik hoop dat ik in die lijn door kan gaan. En ik denk dat ik nog meer liedjes niet heb gemaakt dan dat ik ze al wel heb gemaakt. Hoor. Dat zeker. Dat is heel mooi gezegd. Ja. Frans, tot slot. Het was 2007 en toen hadden we samen het Zwaard van Damocles. Daarvoor dat is even geleden. Dat is een tijdje terug. Dat is een tijdje terug. Je zei straks, een van de mooiste nummers die je gemaakt hebt is Kamervragen. Daarmee vond ik niet dat het Zwaard van Damocles gepasseerd werd. Want ik ben het met je eens, Kamervragen was top. Maar ik vind één nummer het allermooiste. Ja, ik weet welke je bedoelt. En dat is dat liedje en ik... Zing voor me? Ja. Is dat hem? En nu je toch hier bent, zullen we het gewoon samen gaan doen? Lijkt me geweldig. Superman, thanks. Als iedereen een genetenis van het hoofdgerecht, dan deel ik natuurlijk de tol van met Paul. Want dan wil ik je weten, worden mensen van het geneten zien? Ja, dat is een stukje entregot van Limousin rundvlees. Is dat nou echt bijzonder vlees? Ja, dat is echt super zacht vlees. We hebben het wel nog een uur op lege temperatuur gegaard. En nog heel langzaam in de warmkast voor de stoom. Maar het vlees op zichzelf is echt heel mals. Als je dat echt vergelijkt met ander rundvlees, is dat echt een huge verschil. Maar deze is ook echt bestoven, merk je ook gewoon. Want het is echt helemaal niet strak. Het is echt heel los vlees. Echt super mooi vlees. Ja.
En wat is er allemaal bij gemaakt? Ja, gewoon een paar kanterelletjes, een gegrild opperdoes aardappeltje. Een gegrild wat? Opperdoes aardappeltje. Opperdoes is een Nederlandse aardappel. Ja? Ja, dat is een super Ik ken hem niet eigenlijk, de opperdoes. Is dat een hele bekende aardappel? Ja, ik vind hem bekend, maar misschien... Voor denk is ze bekend, Voor maar... mij wel. Nee, oké. En wat is dit hiervan? Dat is kool. We hebben vandaag ook iets met echte kolen. De meneer is er vandaag ook. Dan hebben we spitskool, hebben we dan een rolletje van gemaakt. Ja. Heel eenvoudig. Een rolletje van kolen gemaakt. Ja, het ziet er heerlijk goed. De mensen zien het geneten, dat weet ik in ieder geval al. En bedankt voor die tea weer even. Dankjewel. Oké. Ben dacht dat hij het hardst om zijn eigen grap. Hij plukt de dag en misschien is dat wel zijn allermooiste eigenschap. Hij werkt op de markt, 's ochtends vroeg moet hij eruit. En dan staat hij goed gemutst achter zijn groenten en fruit. Gek op zijn vragen, trots op zijn dochters. Dat zij kunnen studeren is waar hij voor heeft gevochten. Maar een jaar of 5 voordat zij werden geboren speelde Benny in de spits met het vermogen om te scoren. Topclub, roem, geld, supporters die juichen. Maar toen zijn been brak viel die droom ook in duigen. Hij neemt een stok van zijn bier en ik zie het in zijn ogen. Waar had hij kunnen zijn als het anders was gelopen, hij zegt. Zing een liedje voor me Frans, zing een liedje voor me Frans. Ook al is het in het Frans, zing een liedje voor me. Het leven gaat zo snel voorbij, dus leef en ik vergeet de tijd. Je muziek die maakt me vrij, zing een liedje voor me. Jeffrey werd verleid als een jonge man. Ruil jij je brommer voor een tank? Hij zei ja en daar stond hij dan. Ver van de avonturen uit de brochure. Maar geen vragen stellen Jeffrey, gewoon vuren. Strijdend in de strijd en niet te zijn er was. Nu loopt hij hier in Venlo en hij is bang dat hij op mijne stapt. Van de koningin kreeg hij een lintje voor zijn moed. Maar elke nacht als hij droomt zit die kindjes in het bloed. Gedood door de kogels van zijn kant. Ik keek hem in zijn ogen en ik voelde zijn pijn dan. Neem er één van mij dan en drink voor me. Proost Jeffrey, maar zing voor me. Zing een liedje voor me Frans, zing een liedje voor me Frans. Ook al is het in het Frans, zing een liedje voor me. Het leven gaat zo snel voorbij, dus zing en ik vergeet de tijd. Je muziek die maakt me vrij, zing een liedje voor me. Anna, een veelbelovende jonge meid. Een vlotte meid, ze zat op school en was voorbereid. Wilde studeren, had de wereld graag doorgereisd. Maar nu zegt de dokter dat ze een jongen krijgt. De buik groeit, maar het gevoel is nooit zonder spijt. Want als ze kiest voor zichzelf, raakt ze er wonder kwijt. En hij kon de druk niet aan, hij liet er in de uppie staan. Gaf haar geen duppie en hij trok naar ver vandaan. En nu is zij alleen en haar moeder helpt van mee. Maar die is ook gestrest en zit in de AOW. En toch is Anna hier, de zoontje aan haar hand. Ze zijn gelukkig samen, ze zegt zingen Frans. Zing een liedje voor me Frans, zing een liedje voor me Frans. Ook al is het in het Frans, zing een liedje voor me. Het leven gaat zo snel voorbij, dus zing en ik vergeet de tijd. Je muziek die maakt me vrij, zing een liedje voor me. Dank u wel. Dank u wel. Partners van Culinair Live zijn Lindeboom, Duif de Echte Kolenboer, Greens Blueberries, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Schmid Zeevis, Restaurant Aubergine, VHC Rooswinkel, Limousin Regionaal, Vinissimo, Van Vollegrond en Raspberry Max.